Ja, baby. Maar hoe gaat het met jou, baby? Het gaat goed met jou. Nou, ik lijkt wat ik zie, je raakt groot, joh. Ja, ik raak groot. Wat je zei? Wanneer gaan Ah? we zo? Ik ga misschien ik praat met mij bij. Nou, wat je niet hier niet. Kijk hier, want mijn kennis me ook zo kakao ziet, man. Ze weet dan, baby. Het zei, I call it goose. Ik zeg call it goose, man. Oh, ja, man. Dood voor dat. Ah? Away. Away, please, Yo, man. waar word ik tijd voor? Ja, hij praat met mijn broer, man. Ja, maar baby, ja, man. Wat een kar wat je aan, hè, hoor. Nee, ik zoek een chick, want ik had ze koep. Baby, ik koop alles, zij weet dan. Kaze. Praat maar. Ja, Wat is baby. hem van bedrijfsloos? Man, maar je moet achterom kijken. Hij moet zijn pillen drank en goed is, man. Hij gaat die huis breken, man. Baby. Maar ja, man, je mooiheid gaat om zoon maken, man. Ja. Yo, je lappen noemen nog niet, ja, baby. Ja. Maar baby, ja, man. Hoe gaat het? Hoe gaat het? Nou, pa. Bro, die tijd, man. Zij, moet je mij niet plannen. Moet je mij niet plannen. Ik zie die tijd. Ja, kon nadenken, man. Ik moest je weer zijn. Dat is goed, hoor. Yo, je laat me hard pipi nou, yo. Zij. Oh, die was toen bij Away, hier, man. die, bro. Sorry, baby, ik los je af, man. Van die jongen, man.